Wat is dit? Een blaasgroep? Ja, hoe wij maak je dit zijn zien? een jachthoornblaasgroep. Jachthoornblaasgroep Wardenklank, ik kies het direct zien. En nou ja, we zijn met z'n zeizen ben we er maar bezig met wandelen. Maar binnen je nog al je jagers? Of, Ja. Je begint te jagen en dan uiteindelijk, wat je hem je lucht meer roer had, dan nog even. Nee, zo zal het net wezen. Vroeger waren het ik beroemd om signalen terug te gaan om elkaar. Tegenwoordig heeft mobiele telefoontjes, er heeft portofoontjes, er is van alles mogelijk. Maar dan kun je me net vertellen dat je hem dit nog door omdat je hem je mobieltjes meer had. Nee, dat had ik wat ik zei. Nee, dat ben ik me niet eens. Dit is wel een heel mooi verhaal, maar waarom doe je hem dit nou? Ja, omdat we het gewoon mooi vinden. We vinden het hartstikke mooi en we vinden het heel gezellig. En wat Douwe kreeg, ik zei, de kist als eens een keer ergens best werd blazen wordt. Na de jacht, hè, dat is net lang natuurlijk gebroekelijk, maar dan kist ik eens mooi blazen. En mensen vinden het mooi als dat dorst. En nou koffietijd of tijd om hem te blazen? Ik dacht eerst even een bakje koffie en dan nog even een keer proberen te blazen. Van tevoren, hè, voordat we beginnen te blazen, maar dan zit weer Jel wachten. Nou, dan hebben we eerst even een praatje en die had dit beleefd en die had dat meemaken en die maakt nog even zijn verhaal kwijt. Wat op werk gebeurt is maar eigenlijk wat we beleefd hebben op jacht. Hè. Het is nou in een jachtseizoen en nou, die had dat beleefd en die had daar geweest. En, oh, mooi jongen, dat is geweldig en een mooi dag jongen, weer helemaal top, helemaal gezellig. En, nou, dat is mooi dat ze het even hiermee lotgenoten zeg maar, dat het even heerlijk is. Want links van mij hier staat er eigenlijk ik nog hier. Ja. Waar staat hier? Dat is uw Marit. Die gaat ik heel graag maar uit Vilting. Want ook is dus ik blazen, heb ik begrepen. Nee. Wij hebben van wol. Nee. Marit, kun je weer die Safia krijgen om dadelijk in je liet stikje voor u te spelen? Nee. Nee. Mooi, dankjewel man. Dat woest van de jong zelf net blazen. Maar kiest er wel hoe het uit krijgen? Krijg je er al wel nooit uit? Ja. In je nootje, maar in je nootje jaren? Nee. Nee. Nee, kom, één keer. Wacht even. Gewoon in je noord. Blaas hem pas aan. En Marit, is het nou echt zo moeilijk als dat die man zei ze? Een beetje. Nou, ik zou zeggen, een heel stuk succes al jaren. Dankjewel. Je moet er maar even oefenen. Ja, we zullen zeker even moeten. We beginnen even, maar de rest van we zijn al lang net klaar. Ik bedoel het net negatief hier. Goeie. Wat ben je on, man? Oh, dat zul je wel, hè? De humus even opruimen. De humus. Ja. Ik dacht bladjes. Nou, dat is toch humus net voor de vogels. Ook zo. Voor de wormen, hè? Kom. Nee, de boom moet even opgeruimd worden, want je hebt zien wel dat de zaken meer laat dit jaar. Nou, en voor de rest, ja, jongen, je wil de boom wat winter klaarmaken. Ja. Tenminste, Een prachtig huisje. ja. Ja, dit is, bevalt dus wel. Ik heb wel te koop staan. Ik denk, wat ik klaar maar maken? Nee, dat doen we niet. Ja, maar wel. Ja, nee. Ik heb te koop staan, want ik denk niet altijd wel eens wat te rustig in het dorp. Ja? Als ik eerlijk ben. Ja, dat is net zo vol te beleven. Je bent een man van met actie? Nou, een beetje van muziek en dat soort dingen meer. Het is wel eens wat karig, vind ik, in het dorp. Maar waar zie je dan heen, hè? Dan ging ik de Starentag. Dan ga je naar staan. Ja. Ik ben Gewoon een paar kilometer verder. Ja, ik ben sneker, maar ik ga naar Staveren toe. Dat vind ik wat meer, ja. Daar ben ik ook een hoop trouwens, moet ik zeggen, hoor. Oké. Nou, dan hebben we wat vaker muziek en dan hebben we wat vaker wat meer dat beleven gewoon. Ja. Maar hoe vind je de staring in Waai? Hoeveel kilometer? 3-4 kilometer. Dan kan je toch wel fietsen?
Ik juist jou nog niet bij de biljetclub, vandaar dat ik Pine Kop heb. Ja, ik wie bij de achterhoede, ik wie de laatste wees een beetje. Vannacht werd ik kwart voor 2 dat ik thuis was. Daar ben ik ook eigenlijk wat in de tuin eigenlijk bezig om de Pine Hall een beetje voor te werken. Juist. Ja. Wat voor biljetten krijg je ook in Pinehasses? Nee, maar de randverschijnselen. Oh. Nou, je weet het wel. Je hebt nu biljetten en dan komen de dobbelstenen op tafel en dan moet er even dobbeld worden. Nou, dan weet je het wel. Ja. Pilsje erbij. Pilsje erbij. Ja, het houdt niet meteen op, maar klaar. Nee. En dan gaat er s'nachts nog wel wat, maar de volgende morgen, hè. Ja. Dan heb je hele kabinet het hoofd uit te jammeren. Ja, die is van de morgen winkel weer betierd. Maar ik denk nog maar eventjes in de frisse lucht. Dan kruip je het hardst weer op.